steun en eventueel ook een redding voor de Zeeuwse muzikanten. Kijk nou eens of je als provincie deze band kan adopteren en er zorgen voor dat het eigenlijk gewoon onze band gaat worden. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Pleidooi voor strengere regels. En de gier blijft hier nog wel even hangen. Goedenavond. Een maand na hun verkiezing konden de kersverse statenleden eindelijk aan de slag tijdens de eerste statenvergadering. Waarin BBB al een voorzichtig succesje boekte. Maar de belofte dat er voor de meivakantie een nieuwe coalitie zou zijn, is niet gehaald. Ik praat erover verder met politiek verslaggever Heiko Strietman. Die staat voor ons op het Abdijplein in Middelburg. Ja, Heiko, de BBB sprak vol bravoure dat ze dus voor vandaag een nieuw college zouden vormen. Waarom is dat niet gelukt? De partij noemt dat zelf voortschrijdend inzicht. Zegt tegelijkertijd dat het tonen van ambitie nooit verkeerd is. Maar een nieuw momentum noemen, dat durven ze nu toch niet meer. Achter de schermen hoor je dan weer wel dat zij en ook andere partijen toch denken dat juni de maand zou moeten zijn waarin een coalitieakkoord op tafel kan komen te liggen. Maar dat hangt natuurlijk af van hoe goed de onderhandelingen blijven verlopen. Ja, dat is sowieso natuurlijk wel een voorwaarde. Op dat gebied is nog geen succes, maar wel met hun eerste ingediende motie, hè, begreep ik. Ja, de BBB heeft een voorstel ingediend omdat de partij vindt dat er meer gedaan zou moeten worden aan het opsporen en het bestrijden van de hoornaar. Op dit moment zie je dat er latent gereageerd wordt vanuit de provincie. Als een melding wordt gemaakt, dan wordt er bestreden. Maar de opsporing, daar wordt geen aandacht aan besteed momenteel. Maar huidige gedeputeerde Anita Pijperlink van PvdA GroenLinks is het daar niet mee eens. Ik heb op dit moment niet de signalen zoals deze door de BBB worden verwoord, voorzitter, als het gaat om de rol van de NVWA. En herken ik ook niet hoe daar ten aanzien van de rol van de provincie wordt aangekeken. Ik kan gewoon niet anders zeggen, ik herken dat niet. Ik heb met verschillende experts overleg gehad en een navraag gedaan. En ook de statistieken wijzen gewoon uit dat de opsporing, met name door de provincie, behoorlijk te wensen overlaat. Opmerkelijk was dat na overleg met de BBB de PvdA GroenLinks uiteindelijk toch voorstemde. Het was een lastige overweging voor ons, omdat we inderdaad vinden dat er al behoorlijk wat gebeurt in de provincie. En we willen natuurlijk geen onnodige extra werk veroorzaken, maar we dachten dat het toch goed was om het een extra zetje te geven. Omdat het nu met chemische middelen gebeurt en omdat het waarschijnlijk een groeiend probleem gaat worden. En misschien door nu extra stappen te zetten kan je straks kosten besparen. Ja, en van het succes van de BBB even naar het mogelijke succes voor de Zeeuwse muzikanten, die vorige week te horen kregen dat ze dus moesten stoppen. Want mogelijk krijgen ze steun vanuit de provincie? Ja, onverwacht kondigden Partij van de Arbeid, GroenLinks en de ChristenUnie samen aan dat ze schriftelijke vragen willen gaan indienen waarin ze eigenlijk het provinciebestuur oproepen om de Zeeuwse muzikanten te gaan adopteren. Kijk even mee. Mijn leven is niet zonder zonsverward. De wereld oordeelt meestal spijkerhard. Ja, wij zijn zelf hier ook verdrietig over dat mensen die graag bezig zijn met muziek te maken, dat die op deze manier dat niet meer kunnen door de bezuiniging van Cerelo. Dus eigenlijk onze vraag zou zijn, wat kan de provincie voor hen betekenen? En dat is ook die van u, meneer Koppian, van de ChristenUnie? Jazeker. En het is natuurlijk een hele bijzondere doelgroep waar wij heel veel affiniteit mee hebben. Die ontzettend veel vreugde beleven aan het maken van muziek. Die heel onbevangen in het leven staan en die ook die vreugde op andere mensen over kunnen dragen. En volgens mij is het onze taak om juist voor die groep op te komen. Daarom komen beide fracties nu met een voorstel. Kijk nou eens of je als provincie deze band kan adopteren. En als er nou in de provincie Zeeland belangrijke dingen te organiseren zijn, als er mensen hier naartoe komen, laat hen dan spelen. En haal ze hier naartoe en er zorgen ervoor dat het eigenlijk gewoon onze band gaat worden. Dat klinkt u als muziek in de oren? Dat klinkt me als muziek in de oren en dat wordt zeker een feestje. Daar ben ik van overtuigd. Ja, het is denk ik wel even goed om te benadrukken dat het nog lang niet zo ver is, hè, die steun. Klopt, want het is een voorstel. Dat betekent dat er hier nu bij de provincie mensen over moeten gaan nadenken. En binnen een paar weken zullen we dan horen of ze bij de provincie het ook een goed idee vinden. Heiko Strietman, dankjewel. De erfgoedorganisatie Heemschut wil strengere regels voor horecazaken in Middelburg. De blokhutten die in de winter dienen als overdekt terras staan er te lang en doen volgens de organisatie afbreuk aan het historisch aanzien van de stad.
Eemschut wil dat de tenten er korter mogen staan en dat ze er mooier uitzien. Horeca-ondernemers zijn het niet eens met die kritiek. Ik vind dat totale onzin. Ik vind het echt... Iedereen steekt zijn nek daarvoor uit. We hebben enorm ons best gedaan weer de afgelopen jaren. Het is enorm verbeterd. Ik persoonlijk enorm geïnvesteerd erin. Hij vindt dat als er kritiek is op het aanzicht, de erfgoedorganisatie dan ook moet ageren tegen beplanting. En we hebben het over gevelzicht. Moet de boom nou weg? Of zeg het maar. Ik zie geen gevel. Ik zie wel een mooie boom. In de zak van Zuid-Beveland worden dit najaar 48 oude hoogspanningsmasten weggehaald. De palen zijn overbodig geworden door de nieuwe hoogspanningsverbinding tussen Borselen en Rilland. De sloop duurt naar verwachting tot het voorjaar van 2025. Netbeheerder Tennet laat weten dat de materialen van de oude torens worden gerecycled. De gemeente Huls noemt zichzelf vanaf nu regenbooggemeente. Dat betekent dat ze zich inzetten voor de veiligheid, acceptatie en emancipatie voor LHBTIQ+-personen. Hulst is de 4e Zeeuwse regenbooggemeente na Goes, Middelburg en Terneuzen. De meivakantie is begonnen en die worden al 10 jaar lang ingeluid met de Koningsspelen in aanloop naar Koningsdag. Maar of de kinderen tijdens die activiteiten nou bezig zijn met het Koningshuis, valt te bezien. Wij in de wijk Pauwenburg vinden de samenwerking heel belangrijk. Het samen met elkaar sporten, bewegen, goed ontbijten. Dus vandaar dat we het met de hele wijk organiseren. De koning viert dit jaar zijn 10-jarig jubileum, maar zijn populariteitscijfers zijn de laatste jaren aan het dalen bij de Nederlandse bevolking. Ook de kinderen tonen weinig interesse in het Koningshuis. Ik ben maar een kind van 8 jaar en ik weet er niet zoveel over. Ja, ik kijk nooit zo vaak het nieuws daarover en zo. En ik vind het niet echt zo heel interessant. Gelukkig was er geen quiz over het Koningshuis en ging vandaag vooral om plezier maken met elkaar. Lekker bewegen, gezond eten en dat is ook wat eigenlijk de organisatie van de Koningsspelen vraagt aan ons. En echt een discussie over het Koningshuis, dat komt weer aan bod tijdens andere lessen. Maar die lessen laten nog wel even op zich wachten, want de kinderen hebben nu eerst 2 weken vakantie. Door de aanleg van een zogenoemde bypass hoeft het verkeer van en naar Tolen niet meer om te rijden. De tijdelijke weg dient als alternatieve route voor de weg via het viaduct over de N286. Dat wordt gesloopt. Die sloopwerkzaamheden starten maandag en de gemeente Tolen verwacht dat dit een kleine week zal duren. En de Rupelsgier die gisteren op de Kop van Schouwen is gesignaleerd, zal hier nog wel een tijdje rond blijven vliegen. Dat verwacht de boswachter van de boswachterij op de Kop van Schouwen. De gier is vorige week ontsnapt uit Diergaarde Blijdorp. Pogingen om het dier te vangen zijn tot nu toe op niks uitgelopen. Diergaarde Blijdorp roept mensen op het dier niet zelf te vangen, omdat het met zijn scherpe snavel mensen kan verwonden. Waar de vogel nu uithangt is niet helemaal duidelijk. Hij is vanmorgen nog wel gesignaleerd in de boswachterij op Schouwen-Duiveland. Een stad aantrekkelijk maken en het imago verbeteren, dat zijn de belangrijkste taken van citymarketeers. Ze zijn niet meer weg te denken in veel steden. 3 van de 4 grotere Zeeuwse steden hebben zo'n imagoverbeteraar in dienst. Alle Zeeuwse gemeenten doen op een of andere manier aan promotie. Iedereen wil laten zien waarom het mooi wonen is in bijvoorbeeld Sluis of op Tolen. Een aantal gemeenten hebben er zelfs een speciaal persoon voor in dienst genomen. Een citymarketeer. Ja, ik ben bezig om de stad op de kaart te zetten. En dat doen we door middel van verschillende activiteiten. We maken het aantrekkelijk voor de huidige bezoekers, bewoners en bedrijven. En we proberen het zo aantrekkelijk te maken ook voor mensen uit andere regio's om dan toch naar Goes te komen. We doen de social media van Stad Terneuzen, maar daarnaast schuiven we ook aan bij overleggen met binnen de gemeente, maar ook regiobreed, Zeelandbreed. Eigenlijk van alles om te proberen natuurlijk het imago van Terneuzen te verbeteren. Van de 4 grote steden heeft alleen Middelburg geen citymarketeer. In de gemeente Goes is dat sinds kort deze man, Soufiane Sagari. Als jij dat gewoon op de mail naar mij zet, dan moet je wel zelf een vergunning aanvragen. Maar dan kan ik je eventueel wel bij helpen hoe je dat moet doen. En dan help ik je gewoon met de stappen. Ja, de uitdaging vind ik sowieso wel heel erg interessant. Er valt ook gewoon nog veel te winnen. Ondanks dat mijn voorganger het heel erg goed gedaan heeft. Ik denk dat er wel weer nieuwe obstakels zijn en nieuwe kansen zijn. Zeker ook na corona. Voormalig sportjournalist van de PZC, Barry van der Hoofd, is tegenwoordig citymarketeer van Terneuzen. Het is gewoon mijn stad.
En dit kwam op mijn pad en ik vond dat heel veel mensen altijd heel negatief waren over Terneuzen. Ik moet zeggen, ook een grote groep mensen is dat niet. En terecht, want dit is, ik denk als je over je eigen stad praat, dan zul je misschien de positief ingestelde mensen zullen allemaal zeggen van, ja, dit is een mooie stad. Maar dit is Terneuzen ook, als je ziet wat wij hier allemaal hebben. Een van de taken van een citymarketeer is een imago bedenken voor de stad. En dan het liefst een beetje hip en modern. Beide gemeenten hebben daar ideeën over die ook wel overeenkomen. Ja, ik vind de jeugd heel erg belangrijk. Ik merk ook dat er wel een ontwikkeling gaande is. Ik denk dat daar nog wel heel erg veel te halen valt. Gewoon hopen en eraan werken dat de jeugd in Goes blijft. Voor altijd blijft. Of ze mogen even een uitstapje nemen en terugkomen omdat het zo naar hun zin hebben gehad in Goes. Ja, de binnenstad is ook gewoon een uitdaging. En ik denk dat er heel veel uitdagingen zijn. Waar we bijvoorbeeld op inzetten, dat is één voorbeeld, zijn Young Potentials. Dus jonge gezinnen, terugkeerders. Want we hebben natuurlijk in deze regio heel veel jongeren die de provincie uitgaan om te studeren. Of dat nu Breda, Tilburg, Rotterdam of je ziet nu ook steeds vaker Gent, Antwerpen, waarbij je nog best wel dicht bij huis zit. Ja, om die toe te bewegen om terug te komen naar Terneuzen. Mede dankzij de Young Potentials hoopt Terneuzen de komende jaren te groeien in inwoneraantal. Het was al met al een zonnige dag met ook veel minder wind dan de afgelopen dagen. Vanavond en vannacht neemt de buienkans toe met ook kans op onweer en eventueel ook hagel. En morgen wordt het dan net zoals vandaag? Ja en nee. Morgenochtend is het zonnig, maar in de middag neemt de buienkans sterk toe bij maximaal 17 graden. Zondag wordt niet veel beter bij maximaal 14 graden. Sorry. En mocht u zich nou met dat weer gaan vervelen, dan kunt u altijd nog terecht op onze site en in de app om al het nieuws nog eens na te lezen. Of bijvoorbeeld om ons tv-archief eens buiten te keren. Tot zover deze tips en deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.